Welcome to Nikola in Phoenix, Arizona. Let's get you guys inside and I'll show you around. Hey, Mark Russell, Kim Brady. I have some very important guests for you guys today. Trevor, exciting day. Hey, welcome. We're so excited that you're here. Got some really cool stuff to show you, but I think Trevor's going to start upstairs. I am. Let's head upstairs, guys. Follow me. All right, guys. So now we're here on the third floor, and I'm excited to show you where this all began. Nikola was founded truly in a basement, a lot like some of the best companies in the world that have been established. If you would have been back in 2015 to see this, we had computers through my entire basement, through my kitchen, and through my living room. It's a good thing at that time I was not married. My wife would have never been okay with that. Wie je hier hoort spreken is de CEO van Nikola Motors. En de laatste tijd is er ontzettend veel commotie en nieuws geweest over eigenlijk iedere mediakanaal die met beleggen te maken heeft, over het feit dat er nieuwe upcoming bedrijven is die eventueel met Tesla zou kunnen concurreren. Ik zal in deze video even kort door een aantal zaken heen gaan waar ik zelf naar heb gekeken. En meenemen in wat ik er ongeveer over denk. En of het een bedrijf is dat echt met Tesla gaat concurreren en wanneer ik bereid zou zijn om het te kopen. Dus hopelijk hebben we er wat aan. En wil je mij nou helpen met mijn video's en om een groter kanaal te worden dan dat we nu zijn? Zorg dan dat je een like en een comment achterlaat hier beneden als teken van je support. Met dat gezegd te hebben, eerst de intro. One of our hydrogen experts, and he's getting us some fuel so we can take a ride here in a minute. So I'll turn you over to Dale. Thank you, Mark. It's a gorgeous day here in Phoenix. What I'm going to show you is Nikola's hydrogen fueling station, and essentially what we have is 1,000 kilograms of gaseous hydrogen stored on site. Tijdens deze video, en het is best wel een awkward video, want ik denk dat ze zich niet allemaal heel lekker in de vel voelen om gefilmd te worden. Maar tijdens deze video proberen ze voornamelijk de technologie en het verschil tussen hun auto's en eventueel die van de competitors zoals Tesla uit te leggen. En ik zal je vertellen waarom ik in bedrijven investeer. Ik ben wel een grote fanboy van Tesla. Ik wil ook de auto's hebben, de Cybertruck bijvoorbeeld. Maar daarnaast, als ik mijn geld ergens in beleg en aandelen van een bedrijf koop, dan wil ik wel weten of het me geld oplevert of niet. En dat is wat ik in deze video met je vandaag ga bespreken. Want het is heel mooi om allerlei dingen te gaan vergelijken en heel veel details te gaan, zoals is hydrogen beter dan elektrische wagens? En is de Tesla-auto of semi-truck lichter dan Nikola, noem het maar op. Al dat soort zaken vind ik, als het op beleggen aankomt, onbelangrijk. Dat soort dingen zijn belangrijk wanneer je een beslissing wilt nemen of je een auto gaat kopen of niet gaat kopen. En niet wanneer je een beslissing gaat nemen of je een aandeel gaat kopen of niet gaat kopen. Over het algemeen zou je kunnen zeggen, degene die de beste auto heeft, die zal waarschijnlijk winnen. Maar dat is niet altijd zo. En ik zal je uitleggen waar. Om even heel simpel te zeggen, een bedrijf bouw je niet in één dag. En zeker niet een autobedrijf wat binnen de maakindustrie zit, wat gewoon ontzettend veel tijd en geldrovend is en een hele infrastructuur moet worden opgezet om de auto ook echt goed te kunnen laten functioneren in de maatschappij. En daarmee bedoel ik ook zoiets simpels als bijvoorbeeld kunnen tanken en al dat soort zaken. Dus als je kijkt naar Tesla bijvoorbeeld, Tesla is niet gisteren gestart. In 2010 zijn ze voor het eerst public gegaan. $19 was het toen per aandeel. En eigenlijk zijn ze sindsdien tot en met 2013 niet echt heel erg sterk gegroeid. Misschien net verdubbeld. Ik denk dat ze een hele lage market cap hadden, misschien $1 miljard of net daaronder, zeg maar. En als je daarna kijkt, dan is er sinds 2013 echt een rise gekomen. En dat is ongeveer gelijk gebleven tot en met 2019. Dat is 6 jaar lang van bijna geen groei binnen het bedrijf. En de reden dat dat belangrijk is, voordat we verder gaan, is dat het heel moeilijk is om een bedrijf echt van de grond te krijgen en laten compounden in de zin van revenues, earnings en dat soort zaken. En zeker een autobedrijf waarmee je een hele infrastructuur nodig hebt om dat auto ook normaal te kunnen laten functioneren in de maatschappij. Dus wat Tesla in die tijden heeft gedaan is een infrastructuur opgezet om overal
charging stations en dat soort zaken neer te leggen, om ervoor te zorgen dat mensen ook daadwerkelijk, voordat ze überhaupt een auto hebben, ook weten van, ik kan hem opladen op die en die plekken in de buurt. Dus dat is belangrijk. Ten tweede, wat Tesla heeft gedaan in die tijd is daadwerkelijk met een businessplan gekomen, maar niet alleen met een businessplan, maar ook het gaan uitvoeren daarvan. En dit is de fase waarin ze voornamelijk in de businessplan zaten. En ik denk dat dit ook de fase is waar nu Nikola in zit, want er zit nog geen substantieel bedrijf achter. En dit is de fase waarin ze eerst de Model S en dat soort zaken gingen produceren. Hier ongeveer werd Model 3 gepubliceerd en uitgebracht. Alleen ging het niet zo heel soepel, want de productie viel tegen. En dit is ongeveer het jaar dat ik heb besloten om in Tesla groots in te stappen. En de reden dat ik destijds groots ben gaan instappen is omdat ik zag dat aan de ene kant er productie-issues waren, maar aan de andere kant dat de vraag en de revenues en de earnings continu aan het verbeteren waren, maar de aandeel ging omlaag. En dat is de reden dat ik dacht van, als ze nou dit goed krijgen, dat is nog steeds speculatief, maar als ze dit nou goed krijgen, dan denk ik dat we hier echt hele mooie dingen gaan meemaken. En dat is dus ook waar gebleken. Achteraf heel makkelijk te zeggen, maar dus ook waar gebleken. Maar Nikola, die zit in een hele andere fase, want in theorie hebben ze een businessplan en ze hebben een aantal dingen die ze willen doen, maar het uitvoeren ervan, dat is er nog niet. Want als je kijkt naar laten we even, voordat we verder gaan, kijken naar wie is degene nou die zo'n bedrijf als Nikola runt. Want als je kijkt naar de CEO, hij heet Trevor Milton. Ik heb hem heel veel gegoogeld en ik heb best wel weinig over hem kunnen vinden, moet ik zeggen. Op Wikipedia staat er wel een artikel over hem en hier gaat het over zijn vader, moeder en een aantal andere zaken. Maar het interessante is, Milton is een mormon geweest. En na high school went on an 18 months church mission to Brazil, where he became fluent in Portuguese. Maar meer dan dat is er ook niet over hem te vinden. Ik heb zijn LinkedIn-profiel opgezocht. Dus hij is nu CEO van Nikola natuurlijk, sinds 2014 tot nu. Dat is ongeveer 6 jaar. Maar daarvoor, ik zou niet weten wat hij gedaan heeft of waar hij zijn geld vandaan heeft gehaald om een bedrijf als deze te starten en met de ervaring om zo'n bedrijf succesvol te laten zijn. Dus dat gezegd te hebben, ik vind dat al best wel een grote red flag. Dat je heel weinig over de CEO vindt en dat je misschien ook niet de juiste ervaring en dergelijke heeft. Dit soort dingen moet je eigenlijk, voordat je public gaat, geregeld hebben. Want je wilt natuurlijk dat mensen meteen een goed idee krijgen bij de management. Wie zijn ze nou, wat doen ze en de technologie erachter. Ik denk dat ik je weinig over Elon Musk moet vertellen. Voordat hij natuurlijk Tesla begon, heeft hij in PayPal gezeten en meerdere bedrijven gehad die multimiljonair mee is geworden. En dat geld gebruikt om uiteindelijk ook Tesla te kopen en er echt iets van te gaan maken. Dus dat gezegd te hebben, dit is al best wel een grote red flag. Maar daarnaast, als je kijkt naar de website, je ziet in de Investors Relations pagina, want ze zijn nog niet op de beurs, VTIQ wel, maar daarmee mergen ze dan en dan komt de 10K en dan weten we in ieder geval iets meer over het bedrijf en dan kunnen we ook naar de cijfers en dergelijke gaan kijken in de toekomst. Maar als je kijkt naar wat hier staat, Nikola to use proceeds to accelerate his portfolio of battery electric vehicles and hydrogen fuel cell electrical vehicles targeting zero emissions globally. Nou, mooi. Nikola will build out a hydrogen station infrastructure to support its FCEV vehicles. Dit zag je ook net even in het filmpje, maar wat ze proberen te doen is heel simpel. Je op dezelfde manier als dat je een dieselauto gaat opladen, of in ieder geval gaat tanken, dat je dat dus ook nu kan doen met hun vehicles, maar dan met fuel cell technologie. Dat is heel mooi, maar dat gaat wel heel lang duren voordat zoiets natuurlijk gaat gebeuren. Een bedrijf is niet in een dag gebouwd, dit gaat jaren overheen, misschien 2-3 jaar om dit te bouwen, maar dat is er nog niet. Nikola has more than 14,000 pre-orders, representing more than 10 billion in potential revenue and 2.5 years of production. Heel goed, mooi dat dat er is. Pro forma enterprise value of the merger is approximately 3.3 billion. Transaction includes 525 million fully committed common stock pipe at $10 per share, anchored by institutional investors, including Fidelity Management, etc. Nou, heel mooi. Dat zijn hele mooie punten om te benoemen voor je investors, als je ze wil overtuigen om in het bedrijf te investeren. Maar weet wel dat Nikola nog steeds in die speculatieve fase zit en nog niet echt een businessmodel heeft, nog niets echt verkoopt. Alles is nog in de toekomst en een belofte dat ze dat eventueel zouden kunnen doen. En
Nogmaals, Tesla zat precies in dezelfde fase ongeveer 9 jaar geleden. En dat is ook de fase waar een bedrijf heel erg risicovol is. Want het is goed uitgepakt bij Tesla. Met Elon Musk aan de macht en allerlei dingen die natuurlijk, ook allerlei problemen die ze natuurlijk in de tussentijd gehad hebben. Maar wees je wel bewust dat het in die fase zit waar het nog echt heel speculatief is. En het kan zijn dat het echt groot wordt en mooie dingen meemaakt en noem het maar op, maar dat moeten we nog allemaal zien. En dat is ook de reden dat ik nog niet hierin ga investeren. Dat is ook de reden dat ik nog afwacht en kijk wanneer ze echt een business model hebben wat geld genereert, wat we kunnen meten, wat we kwartaal na kwartaal kunnen zien van er is in ieder geval groei in earnings, er is in ieder geval groei in de omzet en het geld wat ik erin investeer, dat wordt voor mij door Nikola gecompound. En dat wordt vergroot. En dat is precies de fase waarin Tesla ook zat toen het voor het eerst ging stijgen. En daarna weer een stukje ging stijgen toen Model 3 uitkwam en noem het maar op. Nu zitten ze natuurlijk met Model Y die uit moet komen. Eigenlijk is het al uit. In China wordt het al geproduceerd bijvoorbeeld. En nu is het een kwestie van meten en kijken hoe ze dat daadwerkelijk implementeren. En hoe dat effect heeft op de revenues en dergelijke. Dus dat is echt een bedrijf wat een businessmodel heeft waar dat geld verdient en niet alleen een belofte in de toekomst. Als je daarna naar beneden gaat, dan zie je hier: the company expects to generate revenue by 2021 and roll out the BEV truck, followed by the FCEV truck sales starting in 2023. Dus 2021 wilden ze daadwerkelijk geld gaan verdienen door de elektrische trucks uit te brengen. Dat is ook de tijd wanneer Tesla de Semi gaat uitbrengen. Daarnaast willen ze in 2023, dus over 3 jaar, starten met de sales van de FCEV truck. Dus dat is nog een redelijk flinke tijd om te kijken hoe dit zich allemaal ontwikkelt. En vandaar ook dat ik zeg, dit is een zodanig speculatieve fase dat het alle kanten op kan gaan. En dat is ook de reden dat ik nog niet zou investeren hierin. 2021 wordt wel interessant om te kijken hoe dat impact heeft op een revenue. Van al die orders die ze zeggen te hebben, omdat ze natuurlijk nog niet op de beurs zijn, weten we ook niet of dat echt klopt. Want we moeten de 10K lezen en kijken wat daarin staat. En kijken even wat die orders dan precies betekenen en dergelijke. Want dat is toch allemaal helemaal onduidelijk. Er is weinig informatie daarover te vinden. Wat voor mij al een gevoel geeft van, als dat zo moeilijk is om te vinden, waarom zou ik daar hier nog in gaan investeren? Maar het zit wel echt nog in die speculatieve fase waar het nog niet echt een bedrijf is dat revenue genereert, earnings genereert en dat soort zaken. Dus vandaar dat ik er van afblijf. Vandaar dat ik ook zeg, dit is, als het op investering aankomt, nog een bedrijf dat niet vergelijkbaar is met Tesla en absoluut nog jaren achterloopt op überhaupt concurreren met Tesla. Dat betekent niet dat ze misschien wagens hebben gebouwd of technologie hebben dat beter is dan die van Tesla, maar dat betekent wel dat het een aanlooptijd nodig gaat hebben om daar te komen waar Tesla nu is. Dus als je besluit om hierin te investeren, wees je dan bewust van de risico's en de fase waarin dit bedrijf zich in bevindt. Ik blijf er in ieder geval vanaf en ik wil jullie bedanken voor het kijken. Zorg alsjeblieft dat je hier beneden een like achterlaat en een comment, zodat deze video met anderen wordt gedeeld. En kom even naar de Discord chat als je mee wilt chatten over alles wat met individuele aandelen en beleggen te maken heeft. Dankjewel.